geen positie bereikt hebben en de signalen voor het afmaken van de veiligheidsgordels uitgeschakeld zijn. U mag uw gsm enkel weer aanzetten, want zodra de deuren van het toestel worden geopend. Dames en heren, we danken u voor uw vertrouwen aan Brussels Airlines en voor het Star Alliance netwerk. We wensen u nog een aangename reis en we welkomen u weldra graag opnieuw aan boord. Namens onze gezaggevoerdeerde mensen zijn bemanning hartelijk dank en tot ziens. Mesdames et messieurs, bienvenue à l'aéroport de Rouen. Température de 24 degrés. Restez assis, gardez votre ceinture de sécurité attachée jusqu'à l'arrêt complet de l'appareil.